wie. En vullen ik toch op elkaar. Maar deze verven was het Ah, dat is altijd fijn. Ja, Het het is een pen, een stuk, maar dit is geen steekpenning. Nee. Holm is van alles wel. Ja, uiteraard. Zo, mocht op de mantel. Op de mantel maken. Zie je, nee, Ja, het is de eerste keer dat ik de mantel aan heb voeten, dus dat is nog nieuw. Ja, nieuw kan ik niet meer zeggen, maar van mij is er nieuw, van mij is er nieuw. Kijk eens. Dus het eerste wordt het zeer, dank u wel, dank u wel. Heel gedaan. Thank you.